dat weet ik zelf denk Als je ziet wat ze daar nu allemaal een drama. Sorry, Alles moest allemaal volgens de groepjes in de regels. de ouders ook. Ja, had ik vroeger ook een buurman, die had allemaal niet koken met een lijstje. Zo smerig dat die honden niet eens. Als je dat opeens een darmperverhaal. Ja, ik weet niet allemaal vanmiddag langs het dierhuis nog mee. Ja. Nou, dat vlees bij ons gegeten en niet, hoor. Dat zijn ze gewend. Nou ja, je was er zo blij mee. Ik ben gewoon lekker liggen op de kamer, hè. Gewoon op de kamer. Nou, was er ook blij mee. Er zat een hele, hoe heet het, struisvogel gekocht. Echt waar, die snavel is goed, hè. Dat is horen. Ja. Nou, ik heb er in de piet gegooid. Dat is erg kort. Ja, dat is bekend. Hè? Is dat volgens mij die stroom?